Ja, ik vind die helemaal niet te Ja, goed. dat is niks hè, niks hè. Ja, dicht. Nou is het. Je moet je kijken. Wat heb ik nou verdiend? Nou, bier. Ja, die hè. Hij Sterk zakt dan, dan, hij hè? Hij is sterk. hier, Frans. Ik wil ook een pils. Nou, Stijn, probeer die het aan. Dan legt de leden dat aan de zet. Ja, dit gaat beter. Nou, Dankjewel. wat Frank. is hier bier? Stijn houdt niet zo van bier, denk ik. Wat? Ja? Ja? Scherp al. Recht, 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 recht. Oost dicht. Ah, die is ook beter. Hey, Hey. nou? Kunnen we ook even een proberen. Zet die ook nog maar neer. Ja, nog iets harder dicht moeten doen. Ja, deze is van mij, ja. Van mijn kasten mee. Recht. Het is verordig netjes gedaan, toch? Ja, dankjewel. Ja, die is het al. Hé, hè? Dat de groene les dan dat uitgedrukt? Ja. Wat heb je door? En hoe je dit recht houden de klas. Is dat nog goed maken? Ja. Ah. Proost, hè?